Het was een mooie dag vandaag, toch van knuffelen? Lekker zonnig. Inderdaad, Johnny Carco. Naast de buitjes tussendoor was het weer zeer mooi en lekker warm. Maar toch denk ik eraan om aanstaande maandag terug te keren naar ons kikkerlandje. Hoezo dat van knuffelen? Het is niet barring koud daar. Nou, ik mis die koude witte winters. Lekker met mijn bakje choco op de bank. Nou, ik ben net terug uit Nederland en ik mis de koude winters ook als ik daar ben. Al jaren. Ik heb al jaren geen witte koude winter meegemaakt. U kunt hier ook gezellig met uw bakje choco zitten, hoor. Ha, ja, en dan kan je de erken gewoon op 18 zetten. Haha. Ge moogt ook in mijn vriesvak een zitje maken. Tja, hè? Het is toch niet hetzelfde, hé? Ondanks al die besonjes van onze landelijke verschillen wens ik jullie allemaal hele fijne feestdagen.